Sa ontbleert je deputaire Poepjes en wethouder Riepstra van de morgen het tijdelijke plaknameboord van Grientjerk. Een achttal dwarsbewoners hadden koppen bij elkaar stutsen en wil net langer meer afhankelijk wezen van traditionele vormen van energievoorziening. De bedoeling is dat we er dus met echt duidelijke stappen terug gaan brengen. En dat willen we zeker. We gaan ook in stappen. De eerste 10 jaar, volgende 10 jaar. Dus we willen ook duidelijke stappen maken in de toekomst. Je ziet van ja, we gaan vooruit. De beweging bestaat Jonken van der Linden, die de fractievoorzitter is van GroenLinks, uit bijgelijks ondernemers, boeren en ambtenars. De groep is nou nog lieds, maar uiteindelijk moeten ze de oren 1700 dorpsgenoten echt enthousiast krijgen, niet te denken over een groene toekomst. Zoals PTC Plus, de praktiekschool die te keer stiert, een rol daarin spelen kunnen. Dat soort dingen willen wij eigenlijk alle jaar een plakje aan in het Worsum oorcheck, maar het is niet gewoon uur als werkgroep. Wij gaan mooi een flow die er is. Wij signaleren wat er al alle jaar een idee aan libbert in het dorp. En wij bezieken dat zichtbaar te maken en een versnelling te jaan. Bij Gelijks Zwaarcentrum het Skewiel, dat al een elektrische auto broekt. En in buurdorp Gietjerk had de gemeente Tietjerkstra deal met verschillende bedrijven een oude jaren 20 wenning in rap tempo ombouwd tot een energiezuinige voorbeeldwenning. Waarom bij Oensjerk? Dat ook de squallen nou energiebewust dwaande is. Als je achter je kijkt, dan zie je allerlei nieuwe ventilatiesystemen. Maar je ziet ook de zonnepanelen. En zonnepanelen leveren natuurlijk na de investering gratis energie. Het is likewels de investering en de relatief lange waarom-vertjentiert die het in de praktijk voor een soort mensen een drompel blijkt te wezen. Je moet even over de grens heen kennen. Het is voor bijgelijk zonnepanelen dat het investeren op je dak op dit moment beter uitkent als het belezen bij wat voor bank dan ik. Jonken Oensjerk dogge ek reducem kan gebeuren en wat worden mij on het provinciale dwarsumensproject.